Aide. Nine, Namarelva. En dit is Pangtori. In de recente les die op de website van Spangtori Academy staat, spreek ik over familiebanden. Een hele belangrijke familieband voor mij is die van mij en mijn oma. Nou, we kennen misschien al het Surinaamse woord daarvoor. In het Sranan Tongo zeg je grandma. Maar wist je ook dat je kon zeggen afo? Ik ben opgegroeid met het woord afo. Welk woord gebruikten jullie bij het benoemen van jullie grootmoeder of grootvader? Praat het hier in de comments. Ik ben benieuwd. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranan Tongo te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori. En tamboen!